Nou ja, wij zitten in de auto voor deze tweede auto en stonden eigenlijk te wachten, want we stonden fut. En op dat moment hadden we dus dat de tweede auto de tent invlijn weer. En toen ben we natuurlijk direct weer omgegaan. Wat tref je dan nog? Ja, een chaos en slachtoffers. Heb je een idee wat de oorzaak nog weer? Nou, wat ik begreep is de auto auslijn en is de chauffeur er dus uitstapt, de eigenaar van de auto. En het onder de motorkap de auto weer opnieuw opstarten. Maar toen stond er in de versnelling. En dus is er uit hemzelf ringang, want de chauffeur kon echt net meer achter het stuur komen. Die hing als het ware op het portier. En toen had er eigenlijk door die hele tint erheen gegaan. Hij is door de helft van de tent heen gegaan, ja. En hoeveel mensen zijn daar nog op dat stuit? Nou, gelukkig net zo volle. Want iedereen zit natuurlijk in de auto om te vertrekken. Dus daarvoor zitten er 100 mensen, meer dan 100 mensen in de tent. En ik denk dat er nou nog 15 uur weer een, ja.